doet dit? Hier maakt je dan naar de kroeg. Voor naar links, naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts. Ja! Wat een auto! Nee, maar niet, wat is eruit? Mooi vet! Dat is het? Ja, kom maar. Er liet hem onderin, hoor. Ben je met leuk? Ja, la la la.